Ik had, hè. Ik had een probleem niet gehad, hè. Dat heeft hij niet, gewoon niet aangedaan. Met deze. Had je niet met de hand Ik had een probleem gehad, hè. voor de kerst. Toen was hij me gevallen. Want ik had de laatste uur niet kunnen zelf foto maken. Dus dat is Frankrijk. Van ons twee. Hoe moet dat? Ik zeg, Nou, oma. als je alleen in Mallorca was, Wat ik zeg, gebeurt er ja, nou? ook van ons twee zo'n foto. Als je maar erin zo'n foto's. Zo, zegt hij, dat gaat niet, daar heb ik toch. Ik zeg, jawel, als je wat, dan ging ik Dus, wat gebeurt er nou? we toen alle foto's zien. Alle foto's verkeerd. Dat is de baas hier in huis. Hier zit hier zou er een of andere leerdingetje in zitten. Wat de foto's kan, die kan je op automaat zetten. Als je maar die foto's voor zet, dan ga je het aan. Dat is mijn leuk. Lekkers van oma allemaal. Ja, ja, ook foto's. Dat is het bankje van oma. Hier zit je nog van het zand. Heb ik de handen in de zakken. Zo, wandelen. Ben ik hier willen spelen met die, kijk met die lens hier. Kijk maar naar, ja. Ik zeg al, ik wil een foto maken. Ik wil gewoon zo spelen. Ik zeg, ik weer die instellingen allemaal aankijken. Ik zeg, wat is dat dan? Leg ik dat ding hier neer. Oh, staat de lens half open. Heb ik er één keer mee geschudeld, weet je, dat hij dicht was, hè? Teruggetrokken. Ik zeg, doet hij weer. Maar ik wilde klein spelen. Ik zeg, wat is dat nou weer aan de hand? Maar wat ik hier mee spelen is, dat blijven hangen, hè? Dat is de spelerij. Ja, maar dat is hier is het wel makkelijk. Als je dicht maakt, is je weg, hè? Wat ga je nou nog doen? Sowieso niet zo. Filmen. Die heb ik nou een maand vanaf zijn vakantie niet gebruikt. Ja. Die heb ik toen hier gedaan. Koningin Beatrix. Ja, maar ik heb niet meer gedaan. En die heb ik gewoon blijft in die kast liggen. Dat vang je met de kast, maar dat is niet meer. Dat is met die zo. Ook die andere, de batterijen, dus die accu's die erin zitten.